voornemen voor 2020 was om meer yoga te doen. Alleen door corona was het niet mogelijk om naar een yogastudio te gaan. En dus heb ik deze yogamat gekocht om thuis yoga te doen. Namaste. Hallo allemaal, Dutchies to be. Nou, ik ben zen en straks na het maken van deze video ga ik echt yoga doen. In deze video ga ik jullie vertellen hoe je de om, te plus infinitief constructie gebruikt. En dit is de laatste les van de Dutch Sentence Structure course. Dus als je het leuk vindt om te oefenen met deze constructie en alle andere zinstructuren in het Nederlands, ga dan naar de beschrijving en daar kun je klikken op de link om naar de website te gaan waar je je kunt aanmelden. Je ziet al, ik heb nu al 2 zinnen gebruikt met om, te. En ook in de intro heb ik al 3 zinnen gebruikt. En we gaan eigenlijk direct weer naar de voorbeeldzinnen uit de intro. En aan het eind van de les zal ik deze 2 zinnen die we nu net ook hebben gebruikt nog een keer laten zien. En dan vraag ik jullie wat voor functie de om-te constructie heeft in deze zinnen. En dat mag je dan beantwoorden in de reacties. We gaan nu dus kijken naar een aantal scènes van mij. En jullie hebben al 1 scène gezien dat ik op mijn yogamat zat en 3 zinnen gebruikte. En ik ga nog 2 andere scènes laten zien. En steeds zie je eerst alleen de zin in het Nederlands in beeld en nog niet met een vertaling, omdat ik wil dat je eerst kijkt naar de constructie en daarna komt het nog een keer als ik het uitleg met ook de Engelse vertaling. Nou, kort weer even de 3 zinnen uit de intro. Mijn goede voornemen voor 2020 was om meer yoga te doen. Alleen door corona was het niet mogelijk om naar een yogastudio te gaan. En dus heb ik deze yogamat gekocht om thuis yoga te doen. In zin 1 zie je dat we met de om-te constructie, die zin geeft meer informatie over het voornemen. Dus je kunt met deze constructie informatie geven over een substantief, over een zelfstandig naamwoord. Want als je alleen zegt ik heb een voornemen, wat voor voornemen? Want ik kan meer voornemens hebben. Ik had ook een voornemen om naar Latijns-Amerika te gaan. Then COVID happened. In zin 2 geven we informatie over het adjectief mogelijk. Door corona was het niet mogelijk om naar Latijns-Amerika te gaan. We konden ook niet naar Latijns-Amerika door corona, dat klopt. Maar we hebben het nu over yoga. Opnieuw. In zin 2 zeggen we iets over het adjectief mogelijk. Wat was niet mogelijk? Het was niet mogelijk om naar de yogastudio te gaan. En nummer 3, daarbij geef je juist een doel aan met de zin met om te. Ik heb deze yogamat gekocht om thuis yoga te doen. Dus je hebt het gekocht met het doel om het thuis te doen. En deze functie van om te, dit kan ook een antwoord zijn op een waarom-vraag. Waarom heb je deze yogamat gekocht om thuis yoga te doen? Of je kan ook het herschrijven met omdat ik thuis yoga wil doen. Je ziet ook steeds dat het eigenlijk een kleine zin is. Je hebt eerst de hoofdzin. En dan heb je deze specifieke kleine zin. En het is niet een hoofdzin en het is ook niet een normale bijzin, want je ziet geen subject in deze zin staan en ook geen finiet werkwoord. Dat is het belangrijkst. Er staat alleen een infinitief of soms meer infinitieven. Maar het subject is eigenlijk altijd hetzelfde als het subject in de hoofdzin. En dit soort zinnetjes met om te noemen wij beknopte bijzinnen. Maar als we kijken naar de structuur van deze beknopte bijzin, dan zie je dat het dus altijd begint met om
En dat te altijd voor de infinitief staat. Of soms zijn er meer infinitieven. En als er extra woorden zijn, komen die tussen, om en te. Dus ertussen. Je kan ze niet voorom zetten. Je kan ze ook niet tussen te en de infinitieven zetten. Dus je kan bijvoorbeeld niet zeggen: ik heb een yogamat gekocht om te thuis yoga doen. Of om thuis te yoga doen. Nee, dat kan niet. Te komt direct voor de infinitief. Ik heb de yogamat gekocht om yoga te doen. Dan gaan we nu kijken naar een andere scène met 3 voorbeelden. Ik heb al deze boeken gekocht om Spaans te leren. En ik leer Spaans om me beter verstaanbaar te kunnen maken als ik in Latijns-Amerika ben. En Duolingo is een goede app om je woordenschat uit te breiden. ¿Cuándo quieres viajar? Cuando quieres viajar? Quiero viajar el próximo año. De eerste. Ik heb al deze boeken gekocht om Spaans te leren. Wat is dit hier? Dit is een doel. Ik heb de boeken gekocht om Spaans te leren. Dat is het doel. Dus je verwijst weer terug naar de actie boeken kopen. Ik leer Spaans om me beter verstaanbaar te maken. Het doel van Spaans leren, dat is zodat mensen mij beter kunnen begrijpen. Dat ik me beter verstaanbaar kan maken. En Duolingo is een goede app om je woordenschat mee uit te breiden. Nu geven we geen doel aan, maar geven we meer informatie over de app. Dus we verwijzen nu naar een substantief, naar een zelfstandig naamwoord. Je ziet ook dat hier uit te breiden staat. En dit komt omdat uitbreiden een scheidbaar werkwoord is. En het is een eigenschap van scheidbare werkwoorden dat als je te in de zin hebt, dat te lekker zo daartussen wil komen. Tussen deel 1 en 2 zo. Ja, dat vindt te heel fijn. Als je meer wilt leren over scheidbare werkwoorden, klik dan daar. Dan de laatste 3 voorbeelden. Ik wil graag weer beginnen met fietsen om fitter te worden. Nee, maar ik ga toch maar niet. Want het is een beetje te winderig om te fietsen. Misschien is de herfst ook niet het beste seizoen om te beginnen. Ik wil weer beginnen met fietsen om fitter te worden. Wat is dit hier? Is dit een doel? Is dit een consequentie? Is dit informatie? Het is een doel, inderdaad. Waarom ga je fietsen? Je kan een waarom-vraag stellen als het een doel is. Waarom ga je fietsen? Om fitter te worden. Ik ga toch maar niet, want het is te winderig om te fietsen. We geven nu informatie over winderig of te winderig. En dat is een adjectief. En dan de laatste. De herfst is denk ik niet het beste seizoen om te beginnen met fietsen. Wat doen we hier? Wat is de functie hier van de zin? Is het een doel, een consequentie, een reden? Of geven wij nu informatie over het seizoen? Het is niet het beste seizoen om te fietsen. Na al deze voorbeelden gaan we nu terug naar de 2 zinnen die ik gebruikte helemaal aan het begin van de intro. Laten we kijken in deze zinnen waar de constructie naar verwijst. Als je het leuk vindt om te oefenen, ga dan naar de website. Waar verwijst om te oefenen naar? En weet je ook wat de functie is? Zin 2. Ga naar de link in de beschrijving om naar de website te gaan. Waar verwijst de zin nu naartoe? Zet het dus in de comments en ja, als je dus wilt kun je meer oefenen. En dan kun je dus naar de link gaan in de beschrijving en ook kijken naar alle andere lessen die daar online staan. En als je wilt, kun je ook een van deze 3 vragen beantwoorden. Of 2, of allemaal, wat jij wilt. Nummer 1. Waarom kijk jij mijn video's? En een voorbeeld van een antwoord kan zijn: ik kijk jouw video's om Nederlands te leren.
Dus in deze constructie met om te, niet met omdat. En dan nummer 2. Waarom leer je Nederlands? Ik leer Nederlands om. En nummer 3. Als je in Nederland woont. Waarom woon je in Nederland? Of als je nog niet in Nederland woont. Waarom wil jij in Nederland wonen? Nou, hartstikke bedankt weer voor het kijken. En ik wens jullie allemaal nog een fantastische dag. Ik zie jullie in mijn volgende video. Doei! Dus we beginnen met Shavasana. Ja.